Het wie wordt een kwestie van zinnenbewolking en het begon van de morgen petit met een protte bewolking, maar toch konden we op een soort plek nog even die gloed van die zinnen op komen zien. Ik had er een plaatsje van maken. En verder wie het daar een kwestie van afwisselend zinnenbewolking, maar de zinnen zoer terrein winnen. En het was weer een warme dag met temperaturen boven de 20 graden. En dan kan het er al hier nog best op terug. En dan is het nog heel tijd simmerwaar. Ik zet het op een richtje van ontemooi het weekend. Joen. Allereerst de zinnen er nog bij en eerst nog zo'n 18, 19 of 20 graden. En dat geldt om een uur wachten. Vannacht alweer om 14 graden, opklaringsbewolking, kans op mist, dampwaren, mistbanken, een waskoging van het verkeer. En de wind is nog altijd net al te sterk, die is zwak, op zijn heetste matig, maar ik denk dat we meer kracht 1 en 2 hebben dan kracht 2 en 3. Dan terug naar morgen, dan hebben we zinnen, hebben bewolking, hebben droog waar, nog altijd een simmertemperatuur, die 21 en 23 graden, dus een warme dag. En de wind uit westelijke richting waait en die is matig of zwak. In de joentijd, ik werd de zinnen erbij en in de joentijd nog altijd een zo'n 19 of 18 graden. Dan zetten we terug naar het fruitsjoch. Vreet een droge dag, een simmerdag met 22 graden. De zinnen erbij, bewolking, letter meer bewolking. In de nacht, in de joentijd misschien een buiken. Sneeuwen, hoe daar zat nou lekker droeg. De zinnen erbij en 20 graden. In de joentijd, in de nacht, kans op wat rein of wat buikers. Sneeuwen, ik een buiken, maar de bloed het ik bij. En sneeuwen, een temperatuur om bij de 18 graden in. Die laat wel wat leger, maar de zinnen is er sneeuwen nog altijd erbij. Het waait wel stevig. Dat jij dan ik weer bij een lietse dip. We moeten maar weer even in het waarsje.